Een beetje beweging is altijd wel goed. Daarom ben ik goed even te keuren in het Nationaal Park de Oude Veen. Mooi fort. Maar ja. Ik woon hier. Ik ben gewoon aan het wandelen. Ja. En u komt hier wel vaker bij de Uitkijktoren? Ja, zeker. Zeker. Zeker wekelijks. En wat is er zo mooi aan dit gebied? De rust, de natuur. Ja, de diversiteit vind ik mooi. Ja. Ja, want bent u veel aan het wandelen? Ja, ik ben zeker veel aan het wandelen. Ja. Ik heb er zelfs mijn beroep aan gemaakt, dus dat is mooi. Oh, vertel eens me. Oh, ik ben wandelcoach, dus ik ben veel hier in het gebied aan het wandelen en aan het begeleiden. Er zijn er wel mindere gebieden om in te wandelen. Ja, zeker. Dit heeft alles. Ja. En wat vindt u van het uitzicht hier vanaf de Uitkijktoren? Ja, ik vind het mooi dat je van daar Leeuwarden kunt zien. Dat je ook gelijk wel de afstand voelt, dat het lekker dicht, of dat het toch ver weg is, maar toch ook wel dichtbij. En dat je zo ver kunt kijken, dat is prachtig.